Our hearts are grateful, Lord, for your precious work thus far. Onze harten zijn dankbaar, lieve Heer, voor uw fijne werk tot zover. Of all that has come down to us from heaven. Van alles wat er uit de hemel tot ons is gekomen. We pray for its continuance, my God. Wij bidden dat dit door mag gaan, mijn God. Until you shall have performed a perfect work. Totdat u een perfect werk volbracht zult hebben. Let this morning's peace be fit in perfectly. Laat de vrede van deze morgen heel goed hierin passen. Give us anointed and hearing ears. Geef ons gezalfde en horende oren. And anoint this life for the speaking of it. En zalf dit leven voor het spreken daarvan. May our understanding be opened. Mogen ons inzicht geopend zijn. May we receive, as it were, light from heaven. Mogen wij ontvangen, als het ware, licht van de hemel. We don't know how to express our gratitude. En we weten niet hoe we onze dankbaarheid moeten betuigen. That we can be so privileged a people as this. Dat wij zo'n bevoorrecht volk mogen zijn zoals dit. To have such a living God. Om zo'n levende God te hebben. Who attends to us in this way. Die ons op zo'n manier tegemoet treedt. That we might be fashioned by him. Dat wij gevormd mogen worden door hem. And represent him in this earth. En hem op deze aarde mogen representeren. Bless us this morning, my God. Zegen ons deze morgen, mijn God. That we might be a blessing in the earth. Dat wij een zegen mogen zijn in de aarde. Until the day of your coming. Tot de dag van uw komst. In Jesus' holy name we pray. In Jezus' heilige naam bidden we. Amen. Amen. Before we read from Matthew 16. Voordat we lezen van Mattheüs 16. I want to read a few familiar verses in Galatians, the 5th chapter. Wil ik een paar bekende versen in Galaten hoofdstuk 5 lezen. We all know them probably by heart. We kennen ze allemaal waarschijnlijk wel uit ons hoofd. 5:16 and 17. Hoofdstuk 5 vers 16 en 17. This I say then, walk in the Spirit, and you shall not fulfill the lust of the flesh. Dit bedoel ik, wandelt door de geest en voldoet niet aan het begeren van het vlees. The cross is effectual. Het kruis is effectief, is waars. But it's not automatic. Maar het is niet automatisch. It's something that's done once and for all. Het is iets wat eens en voor altijd gedaan is. But needs moment and moment to be activated by our faith. Maar ieder moment opnieuw moet het geactiveerd worden door ons geloof. You like the word walk? Hou je van het woord wandelen? I don't know what's happening to me as I get older in the Lord. Ik weet niet wat er met mij gebeurt als ik ouder word in de Heer. The more simple a thing is. Hoe eenvoudiger iets is. The more absolutely fundamental. Hoe absoluut fundamenteel. The more foundational. Hoe fundamenteler. The more ecstatic I become. Hoe meer extatisch word ik. Imagine drooling and salivating over the word walk. Kun je nagaan hoe je helemaal kunt... je begint de watertanden van het woord wandelen, lopen. To make a pun, it's so pedestrian. Om het zo eventjes te zeggen, dat kun je niet in het Nederlands vertalen. But it is also so inclusive. Het is zo betrekkend. Where can you get without walking? Waar kun je heen gaan zonder te wandelen? Not to the bathroom. Niet naar de wc. Certainly not to the bedroom. En zeker niet naar de slaapkamer. Or to the place of meeting. Of naar de bijeenkomstplaats. Or to the place of ministry. Of naar de plaats van bediening. Walking is all inclusive. Lopen betrekt al deze dingen. There's not an aspect of life and being that is not made possible by walking. Er is geen aspect in leven en wezen wat niet mogelijk gemaakt wordt door lopen. So when God says walk in the Spirit, He means walk in the Spirit. Dus als God zegt wandel in de geest, dan bedoelt Hij wandel in de geest. There's not a step that you dare take. Not a step. Er is geen stap die je durft te nemen. Er is geen enkele stap. That should not be in the Spirit and prompted by the Spirit. Die niet in de geest zou zijn of geleid door de geest. And if you'll be that consistent to walk in the Spirit. En als je zo door zult gaan met het wandelen in de geest. You shall not fulfill the lust of the flesh. Dan zul je niet de lusten, begeerte van het vlees volbrengen. Wouldn't it be wonderful if God had waved a magical wand over us last night? Zou het niet say that again? Excuse me. Wouldn't it be wonderful if the Lord had waved a magical wand over us? Zou het niet heerlijk geweest zijn als de Heer een of andere magische stok over ons gezwaaid zou hebben gisteravond? And we should never again be harassed by the problems of the flesh. En dat we nooit meer moeilijkheden zullen hebben met de problemen van het vlees. We're made instantly spiritual. Onmiddellijk zijn we geestelijk geworden. But that's not the way it is. Maar dat is niet de manier waarop het gaat.
There is a continual tension Er is een doorgaande spanning. until the day that the Lord shall take us out of the earth. Tot de dag dat de Heer ons uit de aarde weg zal nemen. Between the flesh and the spirit. Tussen het vlees en de geest. It requires continual choosing. En het eist een doorgaand kiezen. To ignore the claims of the flesh. Om de claimen van het vlees aan de kant te laten liggen. And to choose the way of the spirit. En de weg van de geest te kiezen. You say, Art, have you got one word that will sum all that up? Je zegt misschien, Art, heb je misschien één woord wat dit alles zal opsommen? I do. Ja, dat heb ik. Suffering. Lijden. That sums it up. Dat somt het allemaal op. To choose the spirit over the flesh. De geest over het vlees kiezen. Is to suffer. Dat is lijden. Because everything that is in the flesh. Want alles wat in het vlees is demanding and crying for its gratification. Eist en roept voor het volbrengen daarvan. It is so attentive to the voice of the world. Het is zo alert voor de stem van de wereld. Come lie with me. Kom en lig met mij. But it says of Joseph, but he refused. Maar van Jozef staat er geschreven, maar hij weigerde. He refused. Hij weigerde. He exercised his will. Hij heeft zijn wil in werking gesteld. And he chose to deny the flesh. En hij heeft gekozen om het vlees aan de kant te stellen. And to walk in the spirit. En in de geest te wandelen. And it cost him. En het kostte hem. It always does. En dat doet het altijd. It's the way of the cross, children. Dat is de weg van het kruis, kinderen. That's the cross. Dat is het kruis. It's the suffering. Het is het lijden. Of the denial of flesh. Van het wegwerpen van het vlees. That we may walk in the way that is contrary to the whole spirit of the world. Dat wij op een weg mogen wandelen die tegenstellend is van de hele weg van de wereld. That we may wereld. be in the world but not of it. Dat wij in de wereld mogen zijn, maar er niet aan toe behoren. That we might be living in Holland. Dat we misschien in Nederland leven. Our citizenship is in heaven. Maar toch wonen wij in de hemel. Zijn wij Consistent walking in the spirit. Doorgaand wandelen in de geest. Moment by moment. Moment na moment. Will make you heavenly. Zal je hemels maken. It'll change your face. Het zal je gezicht veranderen. It'll bring a new radiance. Het zal een nieuwe schijn teweeg brengen. It'll show where your true residence is. En het zal laten zien waar je echt burgerschap van uitmaakt. All it requires is consistency. Het enige wat gevraagd wordt is doorgaand. Continual right choosings. Doorgaand kiezen wat juist is. Moment by moment. Ieder moment weer opnieuw. It's only for lovers. Het is alleen maar voor geliefden. You can't do this out of some grim sense of obligation. Je kunt het niet zomaar uit een gevoel voor verantwoordelijkheid doen. Well, I guess I ought to. Oh ja, ik geloof dat ik dat wel moet. I guess that I should. I'm a disciple. Ik geloof dat ik dat moet omdat ik een discipel ben. You'll fail. Je zult falen. There's only one motive that will compel you to pursue heaven. Er is maar één motivatie die jou toe zal drijven om de hemel na te jagen. That's where the Lord is. En dat is waar de Heer is. Because to do this in the flesh is to offend him. Want om dit in het vlees te doen is hem te beschamen. And to deny yourself in this moment is to please him. En om jezelf op dit moment aan de kant te stellen is hem te behagen. And to trust him. En hem te vertrouwen. To be the overcomer in you in that moment. Om de overwinnaar in jou te zijn op dat moment. There's a war on. We zitten in een oorlog. Between the flesh and the spirit. Oorlog tussen het vlees en de geest. That's what the next verse says. En dat is wat het volgende vers zegt. For the flesh lusteth against the spirit and the spirit against the flesh. Want het begeren van het vlees gaat in tegen de geest. En dat van de geest tegen het vlees. And these are contrary the one to the other. Want deze staan tegenover elkander. Yeah, nobody told me about this when I got saved. Ja, niemand heeft me er ooit over verteld toen ik gered werd. Well, better you should learn about it late than never. Nou, het is beter dat je er later over leert dan nooit. This is not for sissies. Dit is niet voor zomaar kleine zusjes. Who can't take the tension. Die de spanning niet aankunnen. Of the conflict between flesh and spirit. Van het conflict tussen de vlees en de geest. They want it all solved in one fell swoop in one moment of time. Ze willen dat het allemaal in één keer wordt opgelost. That they might be relieved of the tension. Zodat ze uit die spanning weg kunnen. But it is not so to be. Maar zo is het niet. The life of a disciple in the earth. Het leven van een discipel in de aarde. Is lived in a continual tension. Wordt geleid in een doorgaande spanning. In the conflict between flesh and spirit. En het conflict tussen het vlees en de geest. If he's going to be a superb representative of heaven. Als hij een uitstekende vertegenwoordiger van de hemel zal zijn. He has chosen rightly, moment by moment. Dan zal hij ieder moment voor het juiste kiezen. Isn't that what life is? Is dat niet wat het leven is? It's the sum total of all our moments. Het is het opsommen van alle momenten.
May we cherish them. Oh, dat we ze mogen lief hebben. May we have the perspective of God himself. Dat wij het perspectief van God zelf mogen hebben. To recognize what is hanging in the balance in every moment's choosing. Om in te zien wat er in de balans ligt. Ieder moment weer opnieuw als we moeten kiezen. That we might walk consistently. Dat wij doorgaans mogen wandelen. That alone and nothing else. En dat alleen en niets anders. Is what it means to be spiritual. Is wat het betekent om geestelijk te zijn. Remember what it says of Moses? Herinner je wat er staat geschreven van Mozes? He chose to suffer affliction with the people of God. Hij koos om te lijden met het volk Gods. Rather than to enjoy the pleasure of sin for a season. In plaats van het plezier van zonde voor een bepaald seizoen te kiezen. And that's what it's all about. En daar gaat het allemaal om. He chose. Hij koos to suffer. Om te lijden. Let's stop right there. Laten we hier even stoppen. Have you settled the issue? Is dit allemaal klaar en duidelijk? The issue of the cross. De hele kwestie van het kruis. Is choosing to suffer. Is kiezen om te lijden. I don't want to make this sound masochistic. Ik wil dit niet zomaar een beetje masochistic laten klinken. What's wrong with Katz? He's so occupied with suffering. Wat is er verkeerd aan Katz? Hij zit zo vol van lijden. We'll have to schedule some time for him on a psychiatrist's couch. We zullen een keertje wat tijd, een afspraak moeten maken bij een psychiater. There's something morose about suffering. A believer shouldn't be occupied with suffering. Dus er is iets geks aan lijden. Je moet er niet helemaal vol van zitten. The key is to acknowledge the centrality of suffering. De sleutel is om de centraliteit van het lijden te erkennen. But not to be depressed about it. Maar niet erdoor gedeprimeerd te zijn. But to rejoice for the privilege. Maar om ons te verheugen in het voorrecht. Of preferring to suffer with the people of God. Waar wij de voorkeur geven om te lijden met het volk Gods. Than to enjoy the pleasure of sin for season. Dan dat wij de plezier van de zonde voor een bepaald seizoen kiezen. Art, these are hard and radical alternatives. Ja, maar zeg je Art, dit zijn hele harde en radicale alternatieven. Is there not anything in between? Zit er helemaal niks tussen? No. No. There's nothing in between. Er zit niks tussen. It's the one or the other. Het is de een of het ander. It's a continual choosing. Het is een doorgaand kiezen. There's a Christian mystical poet who wrote this beautiful line. Er is een christelijke mystieke dichter die deze regel geschreven heeft. He said, "What is bliss in heaven?" Hij zegt wat bliss, ecstatic joy. Wat extatische vreugde in de hemel is first pain on earth. Is eerst pijn op de aarde. Let's settle the issue, fellas. Laten we deze kwestie even afhandelen. We're pilgrims and sojourners. Wij zijn pelgrims en reizigers. This is not our home. Dit is ons thuis We're niet. passing through. Wij zijn alleen maar in transit. This is an inhospitable earth for those who believe. Een ongastvrije plaats voor degenen die geloven. It's a world which is at enmity with God. Het is een wereld die in vijandschap staat met God. It is ruled over by the prince of darkness. Het wordt de prins der duisternis regeert hier. Its values and its goals are contrary to heaven. Zijn waarden en zijn doeleinden zijn tegenstellend aan de hemel. It is based on darkness and hiddenness and conceit and the lie. Het is gebaseerd op duisternis en verborgenheid en leugens en misleiding. It appeals to the lusts and the ambitions of men. En het spreekt de lusten en de ambities van de mens aan. It exalts man over God. Het verhoogt de mens over God. It is contrary to heaven. Het is tegenstellend aan de hemel. How must it be then for those who represent heaven in such a place? Hoe moet het dan voor dat soort mensen zijn die de hemel presenteren in zo'n plaats? Painful. Pijnlijk. But if they love him, maar als zij hem lief hebben, it takes the sting out. Dan wordt die pijn eruit gehaald. They're willing. Dan zijn ze bereid. To suffer with the people of God. Om te lijden met het volk Gods. It's only for a season. Het is maar voor een bepaald seizoen. That they might eternally have bliss with him. Dat zij eeuwig enorme vreugde met hem mogen hebben. The Christian who falls. De christen die valt. Is one who does not understand these things. Is iemand die dit soort dingen niet begrijpt. And is not prepared for the tension that he must face. En is niet bereid om de spanning onder ogen te komen die er voor hem staat. Between flesh and spirit. De spanning tussen vlees en geest. And as you walk consistently in the spirit. En als je doorgaat in de geest wandelt. You'll find that flesh has less and less power of appeal to you. Dan kom je erachter dat het vlees hoe langer hoe minder macht
en lust bij je opwekt. The things of heaven become increasingly real. De dingen van de hemel worden hoe langer hoe reëler. The delight for the things that are invisible Het verheugen, het verlangen naar de dingen die onzichtbaar zijn, far exceed that which is visible and tangible. gaan ver boven hetgene uit wat we kunnen zien en aanraken. In a word, you have your citizenship in heaven. En we hebben ons burgerschap in de hemel. If you be led of the Spirit. Als je geleid wordt door de geest. It's more painful at the beginning. Het is pijnlijker in het begin. Because we're not used to such choices. Omdat wij niet gewend zijn aan dit soort keuzes. Our whole previous life has been lived so indulgently. Ons hele voorgaande leven hebben we zomaar een beetje geleefd. And indeed, what characterizes Christianity in the modern world, and especially in America today, En hetgene wat het christendom karakteriseert in de moderne wereld, en zeker in de Verenigde Staten, is a continuing self-indulgence. is een doorgaand zelfbevrediging. And they shall be unprepared En zij zullen niet bereid zijn for what the realities of this age shall be voor wat de realiteiten van deze eeuw zullen zijn. as we come into the final hour. Als wij het laatste uur binnentreden. So these are just the preliminary statements. Dus dit zijn maar eventjes voorafgaande uitspraken. And now in Matthew 16 we'll examine an actual episode En nu in Matthäus 16 zullen we een ware gebeurtenis bestuderen. that we might better understand what this walking in the Spirit means. Dat wij beter kunnen begrijpen wat dit wandelen in de geest betekent. And how much it is a moment by moment matter En in hoeverre dit echt een kwestie is van moment naar moment. that requires the diligence of love. En wat de vastberadenheid van liefde opeist. It begins in the 13th verse of the 16th chapter. Het begint in het 13e vers van het 16e hoofdstuk. When Jesus asked his disciples, who do men say that I, the Son of Man, am? Waar Jezus tegen zijn discipelen zegt, wie zeggen de mensen dat de Zoon des Mensen is? You know how men are full of opinions. En je weet hoe mensen vol met opinies zitten. You're Jesus Christ superstar. Je bent Jezus Christus superstar. You're the inspiration for rock and roll Je musicals. bent de inspiratie voor rock and roll musicals. There's a whole cheap Jesus culture which you have originated. Dat is een hele goedkope Jezuscultuur waar we mee begonnen zijn. This question, now as then, is the question. Deze vraag, nu, net zoals toen, is de grote vraag. Who that men say he is the question. Wie die mensen zeggen dat hij is de grote vraag. There's no greater question for the contemplation of men anywhere than this. Er is geen grotere vraag voor de mens dan deze. And so they gave him a variety of answers that men of their generation were giving. Daarom hebben ze hem de verschillende antwoorden gegeven die de mensen van die tijd Some say gaven. you're John the Baptist, or Sommigen Elijah, zeggen or je bent Johannes Jeremiah. de Doper, of Elia, of Jezaja. And then the Lord in the precious way that he has. En dan de Heer op die dierbare manier die hij heeft. Not content with general academic questions. Waar hij niet tevreden is met academische vragen of antwoorden. Put his finger right in their chest. En hij legt zijn vinger op hun borst. Who do you say that I am? Wie zeg jij dat ik ben? That's when I like it. En dat is waar ik van houd. I'm a former academician. Ik ben een ex-academist. 2 university degrees Academicus. and teaching career. Zeg dat weer? 2 university degrees. 2 universiteits And a teaching dingen, career. diploma's en ik heb een carrière van onderwijs. But I'm not excited for general abstract and academic questions. Maar ik raak niet opgewonden door algemene academische vragen of antwoorden. But I love it when the Lord becomes intensely personal. Maar ik vind het heerlijk als de Heer zo intensief persoonlijk wordt. The specific God speaking to specific men specifically. De specifieke God die tot een specifiek mens spreekt op een specifieke manier. And your faces have brightened immeasurably from last night. En jullie gezichten zien er heel wat lichter uit dan gisteravond. To the degree to which you specifically responded. In de mate waarop je specifiek gereageerd hebt. Who do men say that I am? Who do you say that I am? Wie zegt de mens dat ik ben? Wie zeg jij dat ik ben? Do you think that you'll come to that answer once and for all? Denk je dat je eens en voor altijd dat antwoord op zult kunnen noemen? Be careful if you think you have. Wees voorzichtig als je denkt dat je dat kunt. We should never come to the end of this question. We zouden nooit aan het eind van deze vraag kunnen Who do you komen. say that I am? Wie zeg jij dat ik ben? Oh, we can use the technical descriptions. Oh, we kunnen de technische omschrijvingen gebruiken. Messiah, Savior, Lord, Healer, Messias, Baptizer. Genezer, heiland, doper. But does that exhaust what he is? Maar is dat nou alles wat hij is? May this be a living question for Oh, us. dat dit een levende vraag voor ons mag zijn. One to which we never come to the end. Eén waarvan we nooit het einde zullen bereiken. But one that we are passionately pursuing. Maar één waar we met passie achterna jagen.
That we might be able to say who he is. Dat wij in staat mogen zijn om te vertellen wie hij is. And to the degree that you shall see him, En in de mate waarop je hem zult zien, so also shall you see yourself. zo zul je ook jezelf zien. These two are always related together. Deze twee hangen altijd samen. You'll see that in just a moment. Je zult dat over enkele momenten zien. Well, of course, who is going to answer the question first? Nou, wie zal natuurlijk het eerste de vraag beantwoorden? Our friend Peter. Onze vriend Petrus. I know. Ik weet het. Thou art the Christ. U bent de Christus. The Son of the living God. De Zoon van de levende God. He's like a kid in the classroom waving his hand. And Het net als een klein kind in de klas. A for the day. You answered correctly. En waar de leraar dan zegt van, je hebt het op de juiste manier beantwoord. And that's not a light thing. En dat is niet zomaar een licht iets. Because Jesus said, "Blessed art thou, Simon Bar-Jonah." Want Jezus zei, gezegend zijt gij, Petrus, zoon van Simon. This is the beginning of blessedness. Dit is het begin van zegen en gezegend zijn. Recognizing who he is. Erkennen wie hij is. Blessed art thou. Gezegend zijt gij. You'll not be able to bless mankind Je zult niet in staat zijn om het mensdom te to zegenen. any greater degree In een grotere mate than you can answer that question. dan dat je die vraag kunt beantwoorden. If you can answer it only technically, Als je het alleen maar technisch kunt if beantwoorden. you're just merely a phraseological Of Christian, als je alleen maar een christen bent van bepaalde termen. if you call him Savior and Redeemer because you know correctly that that's true, Als je hem alleen maar heiland en redder noemt omdat je technisch weet dat dat waar but is. you have not in fact experienced the depths of his salvation and redemption, Maar waar je in feite die ervaring niet zelf persoonlijk hebt gehad van redding en heil. you'll only be a blessing in that Dan proportion. zul je alleen maar in die mate een zegen zijn. Blessed art thou. Gezegend zijt gij. It's the beginning of true Het is blessedness. het begin van waar gezegend zijn. Would to God that my Jewish people could come to this recognition. Dat mijn Joods volk in staat zou zijn om deze belijdenis te kunnen maken. That's why I'll not let them get away with anything. Daarom zal ik ze met niks, zal ik niet tevreden zijn als het iets minder is dan dat. Oh, Art, I think that Jesus was a wonderful teacher. Oh Art, ik geloof dat Jezus een hele bijzondere leraar I was. said, what do you want, a medal? Ik zeg, wat wil je, een medaille? Or some will even go further. Of sommigen zeggen zelfs meer. I think he was even a prophet. Ik geloof zelfs dat hij een profeet was. I tremble for you then the more. Ik zit er dan nog meer voor jou. That you're willing to acknowledge that. Dat jij bereid bent om dat te And erkennen. you have not fallen on your face before him. En je bent niet op je aangezicht voor hem Who neergevallen. exercised all of the prerogative of God. The privileges and the authority of God. Die alle voorrechten en verantwoordelijkheden van God heeft And forgave them their uitgevoerd. sins. En hun zonde heeft And vergeven. allowed Orthodox Jews to fall at his feet and cry out, my Lord and my God. En toestond dat orthodoxe Joden op hun knieën neervielen en zeiden, o Heer mijn God. And he did not rebuke them. En hij heeft ze niet vermaand. For you, your eternal trembling will be the worst. Voor jou zal je eeuwige sidderen erger zijn. You think that you're complimenting the Lord by acknowledging he's a prophet? Je denkt dat je de Heer een compliment geeft door te zeggen dat hij een profeet is. If you'll not acknowledge all that he is, Als je niet erkent alles wat hij is, your partial truth is a lie, dan is jouw gedeeltelijke waarheid een for leugen. which you shall eternally wail. Waarvoor je eeuwig zult wenen. For the truth is the whole truth and nothing but the Want truth. de waarheid is de hele waarheid en niks dan de waarheid. Or it's not the truth. Want anders is het de waarheid niet. Don't you let my Jewish people get away with it. Laat mijn Joodse volk daar niet zomaar zich daarvan onderuit trekken. And the Dutch are just as guilty. En de Nederlanders zijn net zo schuldig. With their little sentimental, Met een kleine sentimentele, partial acknowledgement of who Jesus is. beperkte erkenning van wie Jezus is. And what shall we say Gedeeltelijke about the body erkenning. of Christ at large? En wat moeten wij wel niet over het gehele lichaam van Christus zeggen? Who technically use the word Lord, Die technisch gezien het woord Heer gebruiken. but have not come to the reality of it in point. Maar die daar niet tot in de details, tot in de realiteit zijn gekomen. All of this is the betrayal of the question. Dit is allemaal het verraden van de vraag. Who do men say that I am? Wie zegt de mens dat ik ben? And who do you say that I am? En wie zeg jij dat ik ben? Blessed art thou. Gezegend zijt gij. It's the beginning of blessedness. Het is het begin van gezegend zijn. And your blessedness will increase. En je gezegend zijn zal groeien. And your capacity to bless others. En je mogelijkheid, de capaciteit om anderen te In zegenen. proportion as you can answer this question. In de mate dat je deze vraag kunt In beantwoorden. spirit and in truth. In geest en in waarheid.
For flesh and blood hath not revealed this unto thee, but my Father which is in heaven. Want vlees en bloed hebben dit niet aan u geopenbaard, maar alleen mijn Vader die in de hemel is. That's the key right there. Dat is de sleutel. It comes by revelation from heaven. Het komt door openbaring uit de hemel. And that's the source of any true knowing. En dat is de bron van al het ware weten. Can I just read you something quickly from the Gospel of John? Kan ik je vlug even iets voorlezen van het evangelie van I Johannes? stumbled on it the other day and it caught my attention. Pas geleden kwam ik het tegen en toen viel mijn aandacht erop. It's the last two verses of the second chapter of John. De laatste 2 versen van het tweede hoofdstuk van Johannes. That when Jesus was in Jerusalem at the Passover and the feast day, many believed in his name when they saw the miracles which he did. Dat toen Jezus in Jeruzalem was gedurende het paasfeest en dat velen zijn tekenen zagen en daarom hem geloofden. But Jesus did not commit himself unto them. Maar Jezus zelf vertrouwde zichzelf hun niet toe. Because he knew all men. Omdat hij hen allen kende. For he needed not that any should testify of man. En omdat het voor hem niet nodig was dat iemand van de mens getuigde. For he knew what was in them. Want hij wist zelf wat in de mens was. They saw his evident miracles. Zij zagen zijn duidelijke wonderen. The demonstration of his power. De demonstratie van zijn kracht. And they believed on him. En zij geloofden in For hem. what they saw with the natural eyes. Vanwege hetgene wat zij met hun natuurlijke ogen He zagen. didn't trust himself unto them. Maar hij vertrouwde zich aan hen niet toe. He did not commit himself unto them. Hij gaf zichzelf niet aan hem. Because there's believing and believing. Omdat er namelijk geloven en geloven is. And that's not true believing. En dat is niet echt geloven. Only what Peter saw is believing. Alleen wat Petrus zag is geloven. That which is revealed from heaven by Dat the wat Father. uit de hemel geopenbaard is van de Vader. I wonder of these two categories of believing. Ik vraag me wat af over deze 2 categorieën van geloven. How many have come to the acknowledgement of Jesus through the revelation from the Father in heaven? Hoeveel van zijn we tot de erkenning van Jezus gekomen door de openbaring van de Vader in de hemel? And how many from natural things that they could not deny or contradict? En hoeveel door natuurlijke dingen die ze niet kunnen verwerpen of tegen kunnen spreken? Jesus will commit himself only to one of these two. Jezus zal zich alleen maar geven aan 1 van deze 2. And only one of these two can stand till the end of the age. En alleen 1 van deze 2 kan staan tot het einde der eeuwen. Those who have received the revelation from heaven. Degenen die een openbaring uit de hemel hebben ontvangen. That's why I'm a little reserved about modern day ministries to the Jewish people. Daarom heb ik een terughouding in mijn hart wat betreft moderne werken onder de Joden. See, look what it says here in the prophets. Dan zie je wat hier staat in de profeten. And see what it says here in the New En Testament. zie je wat er hier staat in het Nieuwe Testament. Jesus is the fulfillment of these things. Jezus is de volbrenging van deze dingen. I guess that's right. Jij gelooft dat dat juist is. I can't deny it. Ik kan het niet That's what it verwerpen. says. Ja, dat staat er. Where do I sign up? Waar moet ik mijn naam tekenen? Yeah, I'll accept that. Ik accepteer dat. They're saved, Ze zijn gered. in a sense, In zekere zin. but they're never converted. Maar ze zijn nooit bekeerd. They're Jewish problem children thereafter, and a nuisance to their Ze congregation. zijn voor eeuwig een Joods probleem daarna. Because you cannot come to Jesus by virtue of biblical bookkeeping. Omdat je niet tot Jezus kunt komen door de virtue. By reason of. By reason of biblical bookkeeping. Door alleen maar bijbels boekhouding te doen. Only by the revelation which comes from the Father in heaven. Alleen maar door de openbaring van de Vader die in de hemel is. It's not by the will of man. Het is niet door de wil van de mens. Or flesh or blood. Of vlees of bloed. But of God. Maar van God. The Lord is just beginning to open my understanding about this. De Heer begint nu net mijn inzicht daarover te openen. Because I have put usually so much premium on the will of man. Want vaak heb ik zoveel nadruk gelegd op de wil van de mens. I have not sufficiently appreciated the sovereignty of God. En ik heb niet in juiste zin de soevereiniteit van God geapprecieerd. There was a suddenly that came for Paul. Suddenly, there came for Paul a light from heaven. Plotseling kwam er voor Paulus een licht uit de hemel. Not when he wanted it. Niet toen hij het When wilde. God chose to give it. Maar toen God koos om het te geven. The angel came to Mary in the 6th month. De engel kwam tot Maria in de 6e maand. Not a moment before nor after. Geen moment daarvoor of daarna. How exquisite is the timing of God. Oh, de tijd van God is zo precies. How much do we need to have our
appreciation increased for that. En wij moeten onze waardering daarvoor zo laten groeien. I think it really gets to the heart of this whole egocentric Christianity that characterizes the modern world. Ik geloof dat we hier het hart aanraken van de egocentrische moderne wereld. It has put the emphasis on the wrong thing. De nadruk ligt op het verkeerde. Why don't you accept Jesus? Waarom accepteer je Jezus niet? Don't keep him waiting any longer. Laat hem niet langer wachten. As if the issue is going to be decided by a piece of dust. Net zoals of de hele kwestie besloten zal worden door een stuk stof. Well, I'll think about it. Oh, ik zal er eens over I nadenken. don't know if I'm ready Ik yet. weet niet of ik daarvoor klaar ben. Mere man keeping God waiting. Alleen maar de mens die God laten wachten. Isn't it really more the other? Is het niet meer het andere? See if it shall please God Laten we zien of het God zal behagen. to give you light from heaven, Om je licht uit de hemel te that you geven. might believe. Dat je mag geloven. Plead with him Pleit met hem. that your moment shall come. Dat je moment zal komen. For it is not with you, Want het is niet met jou. it's with him. Maar het is met hem. And when it does come from him, En als het van hem komt. you shall be eternally grateful. Dan zul je eeuwig dankbaar zijn. But if it came from you, Maar als het van jezelf zou komen. it shall affect your attitude for the rest of your Christian life. Dan zal het je houding voor de rest van je christelijke leven It'll beïnvloeden. put the premium on man Het zal de nadruk op de mens leggen. and not on God. En niet op God. But of him Maar van hem. and through him En door hem. and to him En tot hem. are all things, Zijn alle dingen. to whom be glory Aan wie zij de heerlijkheid. forever. Voor eeuwig. We need to have our vision adjusted. Ons gezicht moet een beetje bijgesteld worden. Flesh and blood hath not revealed this to thee, Vlees en bloed hebben dit niet aan u geopenbaard. but my Father which is in heaven. Maar mijn Vader die in de hemel is. Same thing was true for John the Baptist. Hetzelfde was waar voor Johannes de He Doper. grew up with Jesus as a cousin. Hij groeide op als Jezus, als zijn neef. They probably played together as kids. Ze hebben waarschijnlijk samen gespeeld als kinderen. You didn't have to be clever to see that this Jesus was an unusual child. Je hoefde niet echt heel wijs te zijn om te zien dat Jezus een heel ongewoon kind was. Who at the age of 12 was confounding the doctors in the temple. Die op de leeftijd van 12 jaar de geleerden in de tempel te woord stond. I don't think that he was ever one of the boys. Ik geloof dat hij nooit een van de jongens was. He always had an unusual disposition about him. Hij had altijd een ongebruikelijke houding of manier van werken. John himself was filled with the Spirit from his mother's womb. En Johannes zelf was gevuld met de geest van de tijd van de tijd dat hij in de schoot van zijn moeder And was. yet, despite all those factors, En toch door al deze factoren the identification of Jesus as the Messiah and the Son of God was de identificatie van Jezus als de Zoon van God. had to wait for that which came in the waters of baptism in Jordan. Dat moest wachten tot de tijd dat in de waters van de doop in de Jordaan. He upon whom you shall see the heavens opened and the Spirit of God descend as a dove. Hij op wie je de hemelen open zult zien gaan en de geest van God als een duif op hem neer zult zien komen. He is the one. Hij is degene. This is not to be based on your natural identification. Dit moet niet gebaseerd zijn op je natuurlijke identificatie. This glorious thing is not going to rest on your natural ability or perception. Dit heerlijke iets moet niet rusten op je natuurlijke mogelijkheid en inzicht. But when you see the heaven open. Maar als je de hemelen geopend zult zien. This God is so single-minded about heaven. Deze God is zo eensgericht op de hemel. He must be a terrible egotist. Hij moet een verschrikkelijke egoïst He zijn. insists that heaven be the origin of everything. Hij staat erop dat de hemel Everything. de bron is van alles. He will not allow anything to originate from the earth Hij zal niet toestaan dat er ook maar iets uit de aarde ontstaat. or from natural man. Of van de natuurlijke mens. Everything from above. Alles van boven. How single-minded he is. Oh, hij is zo eensgericht. Are you? Ben jij dat ook? Let that question be like the shot that was heard around the world. Laat die vraag zijn. Zoals het schot wat gehoord werd over de hele wereld. Are you Ben jij heavenly minded? hemelsgericht? Are you that insistent Ben jij zo vasthoudend? that every single thing have its origin from heaven? Dat alle kleine dingen, ieder ding wat er is, zijn bron en oorsprong in de hemel That heeft. you will never even so much as for a moment Dat je nooit, zelfs ook maar een moment, condescend to that which is from the earth. zult terugvallen tot hetgene wat van de aarde is. That's what Paul meant when he said, but we have our citizenship
in heaven. Dat is wat Paulus bedoelde toen hij zei, wij hebben ons burgerschap in de hemel. Can you imagine what such a church would be? Kun je je voorstellen wat zo'n soort kerk zou zijn? Whose eyes are always set on that which is above. Wiens ogen altijd gericht zijn op hetgene wat van boven is. Continually looking up Die altijd omhoog zien. to him from whom cometh their salvation. Naar hem van wie hun heil komt. Despising that which comes from the earth. En ze verachten hetgene wat van de aarde komt. Will not employ carnal means. En ze zullen geen vleeselijke manieren van werken gebruiken. Will justly be suspicious of their own natural man, their own humanity. Die rechtvaardig genoeg een achterdocht hebben voor een eigen natuurlijke mens. That merely because something sounds good. En alleen maar omdat iets goed klinkt. Merely because something looks good. En alleen maar omdat er iets goed eruit ziet. Because it looks like it's going to work. Omdat het eruit ziet dat het zal gaan Or it brings werken. results. Of dat het resultaten Or zal seems to brengen. serve the purposes of God. Of dat het erop lijkt dat het de doeleinden van God zal dienen. Is not a reason to employ it. Dat is niet een reden om het te gebruiken. It's filthy expedience. Het is expediency. And that's a word, I don't care how long it takes to find, we're going to get the Dutch word for that. Wat is expediency? Gemak? Ease? Anybody know? Ease? Expediency. Doing that which is convenient. Hetgene doen wat gemakkelijk is. Because it serves the purpose. Dat is het alleen maar, omdat het namelijk de doeleinden dient. And brings the desired effect. En het brengt het verlangde resultaat. Why, Art, you have just described contemporary Christianity. Maar Art, je hebt net een bepaald soort christendom omschreven. Exactly. Precies. Very expedient. Heel erg op het gemak gericht. Whatever serves the purpose. Wat het doel ook maar dient. You don't have to be too scrupulous whether it really came from God or Je not. hoeft niet voorzichtig te zijn of het inderdaad van God kwam of niet. Listen, it serves the purposes of the kingdom. Luister, het voldoet aan de doeleinden van het Blesses the koninkrijk. people. Het zegent de Sends them mensen. home happy. En het stuurt ze naar huis. Increases the gelukkig. numbers. En er komen grotere Gives us a aantallen. nice program. En dit is een mooi programma. Good offerings. En een goede collecte. I'm sure God blesses it. Natuurlijk zegent God dat. I hope that such an attitude is not with any one of you. Ik hoop dat zo'n soort houding bij geen een van jullie verkeert. But that you have resolved with utter determination. Maar dat je met diepe vastberadenheid deze hele kwestie bekeken hebt. Moment by moment. Dat moment na moment. Despite the seductive and powerful opportunities that are on the earth. Ondanks de misleidende gelegenheden die er in de aarde zijn. Even that which seems to advance the purposes of God. Zelfs hetgene waarvan het erop lijkt dat het het doeleinde van het koninkrijk van God teweeg brengt. Not to employ it. Dat we dat niet gebruiken. Except that it has had its origin in heaven. Tenzij het zijn oorsprong in de hemel heeft. This and nothing less than this. En niets minders dan dit. Is walking in the Spirit. Is wandelen in de geest. The time I get finished with you guys. De tijd, als ik klaar kom met jullie. You'll wonder if you were ever saved. Dan zul je je afvragen of je ooit gered was. That's how little we have understood. Zo weinig hebben wij begrepen. What fidelity to the Holy Spirit means. Wat trouw aan de Heilige Geest betekent. And the quality of obedience that God is after in His Son. En de kwaliteit van gehoorzaamheid die God wil zien in zijn And heilige. how dense and how dull we are. En hoe afgestompt we zijn. And have so little discernment of the things which are spiritual. En we hebben zo weinig onderscheiding in de dingen die And have geestelijk their origin zijn. from heaven. En die een oorsprong in de hemel And hebben. how little we have understood. En hoe weinig hebben we daarvan begrepen. That the heart of priestliness Dat het hart van priesterlijk is zijn caught up in one word. omvat kan worden in één woord. Wait upon the Lord. Wacht op de Heere. Wait in Jerusalem. Wacht in Jeruzalem. Is not God's one-time prescription for that Het is generation. niet zomaar Gods omschrijving en kwestie voor alleen maar die generatie. It is eternal and timeless counsel. Maar het is eeuwig en een raad zonder tijd. But Art, I'm too young. Maar ik ben te jong. I'm too impatient. Ik ben te I ongeduldig. finished my 3-month course. Ik ben klaar met mijn cursus van I'm 3 ready to maanden. go now. Ik sta op het I punt om wanna te do. vertrekken. Ik wil doen. The cross. Het kruis. Bring that impatience to the cross. Breng dat ongeduld bij het kruis. Wait for your 30th year. Wacht op je 30ste jaar. No priest ever began before that. Geen priester is ooit voor die tijd Until the begonnen. impatience of youth was burned out in him. Totdat het ongeduld van de jeugd uit hem gebrand was. Lest he
presume upon God Tenzij hij veronderstelt aan God. and initiates some course of action out of his own impatience En een of andere actie onderneemt vanuit zijn eigen ongeduld. and missed the Spirit of God entirely. En de geest van God helemaal mist. Are you listening to every word? Luister je naar ieder woord? Are you hanging on to every syllable? Hoor je iedere lettergreep? You think that this is a mere lecture? Denk je dat dit zomaar alleen maar een les is? I tell you, it is very instruction out of heaven. Ik zal je vertellen dat het de instructie is uit de It's hemel. coming down from above, Het komt van boven. syllable by syllable. Lettergreep naar lettergreep. And we better not approach it with an earthly mentality, En laten we het niet met een aardse mentaliteit onder ogen with komen. with a lecture hall mentality, Met een leslokaal mentaliteit. with a note-taking mentality, Met een aantekennemen mentaliteit. but give it the reverence that it is due. Maar laten we het de ernst geven, de ontzag geven wat daaraan toebehoort. God is wanting to instruct your souls. God wil je zielen leren, onderwijzen. You who have been called to the end of the age, Jullie die geroepen zijn tot het eind der tijden. the last days, De laatste dagen. the final showdown De laatste kwesties. in this confrontation between kingdoms of light and darkness. In deze confrontaties tussen koninkrijken van licht en duisternis. It's not a time for spiritual amateurs Het is geen tijd voor geestelijke amateurs. or hot-shot disciples Of zomaar wat discipelen. or half-baked believers, Of halfgebakken gelovigen. but seasoned, Maar voorbereid mature en volwassen in their 30th year, op hun 30ste jaar. priestly, Priesterlijk, spiritual, geestelijk, men and women mannen en vrouwen. who are so heavenly minded Die zo hemelsgericht zijn. that they despise earthly things Dat zij aardse dingen minachten. and are profoundly suspicious En die fundamenteel achterdochtig zijn. and distrust their own humanity. En hun eigen menselijkheid wantrouwen. They are not satisfied with that which is merely good. Ze zijn niet tevreden met hetgene wat alleen maar goed They are is. single-eyed. Maar zij zijn eensgericht. They are passionately insistent En in passie zijn ze vastberaden. on that which is perfect Voor hetgene wat perfect is. only, En dat alleen. and will not condescend to anything less. En die niet naar beneden zullen stappen naar iets wat van mindere waarde is. Art. Aard. Who is sufficient for these things? Wie kan ooit dit soort dingen doen? Only one. Alleen maar één. See your life? Is hij in jouw leven? See how important that transaction is at the cross? Zie je hoe belangrijk die omschakeling bij het kruis is? You see why the pitiful fleshly thing that we are, Zie je hoe wat voor armzalige vleeselijke dingen wij zijn? even with our best good intentions, Zelfs met onze beste goede intenties. is hopelessly inadequate. Toch is het hopeloos onmogelijk. There's only one answer. Er is maar één antwoord. His life. Zijn leven. The son of obedience. De zoon van gehoorzaamheid. And nothing. En niets anders. We need all of us to come to this. Het is nodig dat wij allemaal op dat punt komen. That we might say with Paul, Dat wij met Paulus mogen zeggen. in absolute truth, In absolute waarheid. for me to live is Christ. Voor mij op te leven is Christus. Nothing less will suffice. En niets minder zal voldoende zijn. And only this can fulfill the scripture. En alleen dit zal de schrift kunnen volbrengen. Be ye perfect, Wees perfect. as your Father in heaven is perfect. Zoals uw Vader in de hemel volmaakt is. Holy as he is holy. Heilig zoals Hij heilig is. It's an impossible commandment. Het is een onmogelijke opdracht. No amount of determination can fulfill it. Geen enkele hoeveelheid vastbeslotenheid kan het There's volbrengen. no disciple superb enough to fulfill Er it. is geen discipel die goed genoeg is om dat te volbrengen. Remember what Jesus said to someone who tried to pay him a compliment? Weet je nog wat Jezus zei tegen iemand die hem een compliment wilde Why geven? callest thou me good? Waarom noem je me goed? There's no man good. Er is geen enkele mens die goed is. There's no man good Geen enkele mens is er die goed is. but God. Alleen God.
For of him, Want van hem, and through him, en door hem, and to him, en tot hem, are all things. zijn alle dingen. To whom be glory forever. Aan hem zij de heerlijkheid voor eeuwig. Amen. Amen. Has he gotten your amen? Heeft hij jouw amen? At the cross of Christ. Aan het kruis van Christus Jezus? To him be glory forever. Aan hem zij de heerlijkheid voor No glory eeuwig. for us. Geen heerlijkheid voor ons. Because from him, Want van hem, through him, en door hem, and to him en tot hem, are all. zijn alle dingen. You gotten some blessing from me? Word je gezegend hierdoor? You've gotten it from him. Je hebt het van hem gekregen. You think that I have something impressive? Denk je dat ik iets imponerends heb? Only to the degree that he's my life. Alleen maar in de mate dat hij in mijn leven is. You like this instruction? En mag je deze instructie graag? It comes from heaven. Het komt van de hemel. You think I have some natural courage or boldness? Denk je dat ik een natuurlijke moed heb? Of vrijmoedigheid? I'm a coward like all of us. Ik ben een lafaard, net zoals wij allemaal. But I have extraordinary boldness in him. Maar ik heb een fantastische vrijmoedigheid in hem. I want to encourage you Ik wil je bemoedigen to cleave to that cross. om dat kruis aan te kleven. And not just to bring there your defects and your vile sin. En daar niet alleen maar je verkeerde dingen of je vuile zonde te brengen. But all that is the flesh. Maar alles wat van het vlees is. Even that which is talented. Zelfs hetgene wat vol talent Which is. you thought to employ for the kingdom. Waarvan je dacht dat je het zou kunnen gebruiken voor het koninkrijk. For the flesh profiteth nothing. Want het vlees zal niets goeds voortbrengen. Art, that's an absolute statement. Art, dat is een absolute uitspraak. An absolute God gave it. Een absolute God heeft dat gegeven. When shall we believe him absolutely? Wanneer zullen we hem absoluut geloven? Totally. Helemaal. 100%. 100%. At the altar. Bij het altaar. It's so simple. Het is zo eenvoudig. But we stubbornly resist it. Maar koppig weerstaan we het. Just like King Saul. Net zoals koning Saul. God said, go and destroy the Amalekites. God zei, ga en vernietig de Malachieten. The prophet Samuel came to the king. En de profeet Samuel kwam bij de koning. Hear thou the voice of the words of the Lord. Hoor de stem van de woorden van de stem van de Heer. Don't just listen to the words. Luister niet alleen naar de They're woorden. glorious enough. Want die zijn heerlijk Hear genoeg. thou the voice of the words of his speaking. Maar Heer, de stem van de woorden van zijn spreken. Don't let a syllable fail. Laat geen lettergreep falen. Catch the intonation of his voice. En hoor de toon van zijn The stem. urgency of his speaking. En The urgency, the imperativeness. de urgency. De urgentie van zijn spreken. Because what he's calling you to do is absolute and total. Want waar hij je toe oproept is absoluut en helemaal. Utterly destroy and spare not. Vernietig het helemaal en laat niets in leven blijven. Isn't that a clear statement? Is dat geen duidelijke uitspraak? Utterly. Helemaal. That is a lovely word. Dat is een heerlijk woord. It makes me drool. Het doet me watertanden. Utterly. Helemaal. You know what Watchman Nee says? Weet je wat Watchman Nee zegt? At the perilous end of the age, Aan het einde van de eeuw, in this final conflict with all kinds of spirits and darkness and devious things. en het Me too. In the end of the age, in this perilous conflict of spirit, aan het einde van de eeuw, in dat conflict van de geest, only one kind of Christian shall prevail. zal er maar één soort christen blijven staan. That one who has an absolute utterness toward God. Degene die een absoluut helemaal zijn voor God heeft. I remember when I came into full-time ministry, Ik kan me nog herinneren dat ik fulltime werk out of the binnentrad. teaching profession. Nadat ik leraar was geweest. I was being trained to be a missionary to the Jews. En ik werd getraind om een zendeling naar de Joden te And zijn. the man who was in charge of this En program de man die verantwoordelijk was voor dit programma was very indignant and irritated about what he called 100%ers. was erg
betrokken of een beetje toornig in zekere zin op degenen die helemaal 100% Of waren. course, I was a young believer, En natuurlijk was ik een jong and he was an gelovige. impressive authority, En hij was een imponerend gezag. so I thought he was right. Dus ik dacht dat hij een beetje Yes, these rechtvaardig was. 100%ers Ja, deze mensen die het These 100% fanatics doen. Deze who fanatici. think that you can be perfect as your Father in heaven is Die perfect. denken dat ze perfect kunnen zijn zoals onze Vader in de hemel. You gotta watch out for people like that. Je moet oppassen voor dat They soort have a mensen. strange gleam in their Ze eye. hebben een vreemde glint in hun ogen. They're very susceptible to error En ze staan erg open voor and self-righteousness. en zelfrechtvaardigheid. I mean, we all understand. Oh ja, we begrijpen het allemaal. We're only We human. zijn maar menselijk. God knows we're only God weet human. dat we alleen maar menselijk zijn. A little leaven leavens the whole lump. Een klein beetje gist doet de hele klomp gisten. I've come to respect 100%ers. En ik ben op die plaats aangekomen waar ik de mensen van 100% respecteer. And I don't think that God will employ anyone else. En ik geloof dat God niemand anders aan zal nemen. He can't stand those that are lukewarm. Hij kan degenen die lauw zijn niet uitstaan. And if you're not hot or cold, En als je niet heet of koud bent, he'll spew you out of your mouth. dan zal hij je uit je mond uitspugen. Revival is not just to be a periodic breakthrough of God, Opwekking moet niet zomaar een periodieke doorbraak van God zijn. but the continual condition of the church ever. Maar het moet de doorgaande conditie van de kerk voor eeuwig zijn. Ever burning for God. Voor eeuwig brandend voor Ever God. looking to heaven. Voor eeuwig opzien naar de Ever hemel. cleaving to the Spirit. Voor eeuwig de geest Ever vastleggen. despising the things that are from the Voor earth. eeuwig de dingen van de aarde wegzetten. Total obedience. Totale And gehoorzaamheid. an utterness toward God. En een totaalheid voor God. That is staggering. Wat verbazend And is. contrary to the whole spirit of this. En tegenstellend aan de hele geest van deze aarde. You know what my students used to say to me every school year when the semester began? Weet je wat mijn studenten ieder schooljaar tegen mij zeiden als het semester weer begon? Mr. Katz, Meneer Katz, what's the minimal amount that I need to do in order to get by? wat is het minimum wat ik moet doen zodat ik het toch nog kan halen? That's the American motto. Dat is het Amerikaanse motto. Get by. Zorg ervoor dat je het haalt. Get by. Zorg ervoor dat je het haalt. Have you thoroughly repented Heb jij je helemaal bekeerd? and been converted En ben je helemaal bekeerd from that attitude? van dat soort houding? Or in the shallowness of your conversion, Want in de oppervlakkigheid van je bekering have you brought the spirit of that into the kingdom walk? heb je die geest binnen de wandel van dat koninkrijk gehaald. And you're still getting by. En je haalt het nog steeds, nog net. You have no insistence upon being perfect. Je hebt geen vastberadenheid om perfect te You zijn. don't expect it. Je verwacht het niet. You don't even desire it. En je verlangt het niet eens. And therefore you don't pursue it. En daarom jaag je het niet na. And therefore you don't attain it. En daarom bereik je het ook niet. Go and utterly destroy and spare not. Ga en vernietig het totaal en laat niets in leven. Men and women, Mannen en vrouwen, infants and sucklings, kleine kinderen en baby's, oxen, sheep, camel and asses. ossen en schapen en kamelen en ezelinnen. Talk about obedience to God. Oh, als we het hebben over gehoorzaamheid. Well, Lord, Maar Heer, I can understand that these Amalekites need to be wiped out. ik kan me voorstellen dat deze Malachieten verdreven moeten Their worden. cup of iniquity is full. Hun kop van zonde zit vol. Their filthy Canaanitish practices cannot go on another day. Hun vuile handelingen van Canaan, die kunnen niet langer We doorgaan. recognize that we need to be the instrument of your judgment. Wij zien in dat wij het instrument van uw oordeel moeten zijn. But infants and sucklings? Maar kleine kinderen en Those little baby's, die babies. kleine baby's, Well, Lord, you know, they're innocent. Heer, zij zijn onschuldig. Yeah, we can put them in a children's We home kunnen ze ergens in een and kinderthuis teach them zetten. Judaism En het judaïsme and grow them up in onderwijzen. the faith. En ze laten opgroeien in het geloof. Utterly destroy and spare not. Vernietig het helemaal en laat niets in leven. All flesh. Alle vlees. The men and the women De mannen en de vrouwen. and the infants and the En sucklings. de kinderen en de baby's. All. Alles. Okay, Lord. Oké, Heer. But the camels and the sheep Maar de kamelen en de schapen. and the oxen and the ass. En de ossen. I'm En going to raise my sword over a lamb. moet ik een zwaard He opheffen looks voor at een me with lam? that wide-eyed innocence. Wat met die onschuldige He grote goes, ogen in het kijkt. En ze zegt, bleh. Lord, Heer.
Surely there's nothing evil about these Natuurlijk animals. zit er niks kwaads aan deze dieren. It's not for you to reason about. Het is niet voor ons of voor jullie om daarover na te To denken. make your mental discriminations. Of om je discriminaties vast te leggen. Or to adjust the total requirement of God. Of om de totale eis van God te veranderen. According to the basis of your more exalted reasoning. In de mate van jouw verhoogde beredeneringen. When God says all, Als God zegt alles, He means all. dan bedoelt hij ook alles. You know that was the end of King Saul's reign. Weet je dat dat het einde was van de regering van koning Saul? He destroyed the Amalekites. Hij heeft de Malachieten vernietigd. But he spared the best of the sheep and the oxen. Maar hij heeft het beste van de schapen en de ossen. Oh, to make a sacrifice unto the Ja, om een Lord. offer te brengen voor de Heer. But it says that the prophet Samuel wept all the night. Maar er staat geschreven dat de profeet Samuel de gehele nacht geweend heeft. Because there's something in God's sight more precious than sacrifice. Omdat er iets in Gods ogen is wat dierbaarder is dan offers. It's obedience. Het is gehoorzaamheid. And if it's not total, En als het niet helemaal if is, it's not perfect, als het niet perfect is, it's not obedience. dan is het geen gehoorzaamheid. It's rebellion. Dan is het rebellie. He said, because you have rejected the word of the Lord. Gezegd omdat jij het woord des Heren verworpen hebt. But Lord, I've not rejected Maar your Heer, word. ik heb uw woord niet I've done verworpen. most of what you've Ik asked. heb het meeste van wat u gevraagd hebt gedaan. If you've not obeyed all his word, Als je niet zijn gehele woord volbracht hebt. if your obedience is only partial, Als je gehoorzaamheid maar gedeeltelijk is. it's total rejection. Dan is het totale verwerping. This is a heavenly statement Dit is een hemelse uitspraak. and a heavenly truth, En een hemelse waarheid. contrary to the spirit of the world. Tegenstellend aan de geest van de wereld. You want to get to the Hall of Fame in America? Wat? The Hall of Fame, it's a place for great athletes. Wil je naar die plaats van grote atleten gaan in Amerika? And you've come up to bat 10 times and you've gotten 3 or 4 hits? En je bent het 10 keer geweest en je hebt met 3 keer iets gehaald? You're a candidate for the Hall of Fame. Dan word je kandidaat voor Hall of Fame. 4 out of 10 is terrific. 4 van de 10 is uitstekend. What shall we say about 9 out of 10? Wat zullen we zeggen van de 9 van de 10? Overwhelmingly impressive. Enorm imponerend. From the earthly point of view. Vanuit het werelds gezichtspunt. From the heavenly point of view, Van de hemels gezichtspunt it's putrid. is het niks waard. In James it says that if we fail in one point of the In law, Jacobus staat er dat als we in 1 punt van de wet falen, we have failed in all. dan hebben we in alles gefaald. But Lord, I've been obedient in 99 Maar things. Heer, ik ben in 99 dingen gehoorzaam Just for this geweest. little Alleen maar 100 voor dit thing ene kleine dingetje that I've refused to do. wat ik geweigerd heb om te doen. Look how consistently I've been obedient just till now. Kijk eens hoe doorgaand gehoorzaam ik ben geweest tot nu toe. You know how Finney explains that? Weet je hoe Finney dat schriftgedeelte uitlegt? He says you might just have agreed with God 99 times. Hij zegt, misschien ben je met God eens geweest die 99 keer. That what he required you wanted also to do. En hetgene wat hij van je vroeg, wilde jij ook doen. But on the 100th time, Maar de 100ste keer he required something that was contrary to your deepest self-interest. vroeg hij iets wat tegenstellend was van je diepste persoonlijke interesse. And that you could not and would not do. En dat kon je en wilde je niet doen. And that revealed what your true spiritual condition was all the while. En dat openbaarde jouw ware geestelijke conditie zoals die de hele tijd al geweest was. A disguised rebellion Een verborgen rebellie. that always stands in judgment above the word of God. Dat altijd een oordeel staat boven het woord van God. Reserving for yourself the final veto power. Waar jij voor jezelf het uiteindelijke veto in handen houdt. Or whether you will obey or not. En waar je, of je nu zult gehoorzamen of niet. How many of us play that game with our elders? Hoeveel van ons spelen dat spelletje met onze ouders niet? Or with our husbands? Of met onze mannen? Yeah, we're submitted. Ja, we zijn So long as onderworpen. we agree. Zolang als we het eens zijn. But we don't understand. Maar we begrijpen het niet. True submission is when you don't agree. Ware onderwerping is als je het niet mee eens bent. Even in what is required from you may well be wrong. Zelfs ook al is hetgene wat er van je verlangd wordt niet juist is. Yet are you required to obey. Toch word je verwacht om te gehoorzamen. Dear children, Oh, lieve kinderen.
Do you believe about a kingdom of heaven on earth Geloof jij in een koninkrijk van de hemel op aarde as present reality? als een huidige realiteit? Well, I'm not talking about some distant, ethereal thing after we die. Nou, ik heb het niet over een of ander iets van op een afstand nadat we sterven. I'm talking about thy kingdom come. Ik heb het over uw koninkrijk komen. In the earth Op de aarde. as it is in heaven. Zoals het in de hemel is. Do you believe that? Geloof je dat? Are you laboring for that? Werk je daarvoor? Because it's my opinion. Want het is mijn opinie. I think it's also the Lord's. Maar ik geloof dat het ook van de Heer is. But until that kingdom comes, Totdat dat koninkrijk komt. we have no evangelistic message for the world. We geen evangelistische boodschap voor de wereld hebben. Because the apostolic cry was this. Want de apostolische schreeuw was dit. Repent, Bekeer je. for the kingdom of heaven is at hand. Want het koninkrijk der hemelen staat voor de deur. It's visible, you can see it. Het is zichtbaar, je kunt het zien. Here it is, a tangible reality. Hier zie je het is And aanraakbaar. we'll not call the world to repentance again En we zullen niet de wereld weer tot bekering oproepen. until we shall have such an actual kingdom to show. Totdat we zo'n soort koninkrijk hebben wat we kunnen laten zien. Do we have such a kingdom? Hebben we zo'n soort koninkrijk? Or kind of a loose band of general believers Of een beetje een losse groep van algemene gelovigen. agreeing together for the moment Die het op dit moment met elkaar eens zijn. for the purpose of mutually using the accommodations, Voor het doel om samen de bepaalde huisvesting te gebruiken. but full, deeply of self-will. Maar vol en diep van zelfwil. Each man doing what is right in his own sight. Iedere persoon die doet wat goed is in zijn eigen And ogen. only momentarily condescending for the convenience of the hour. En alleen maar voor dit moment daarmee instemt voor het gemak van dit uur. Going along together for a while. Waar we een tijdje samen wandelen. Forgetting the scriptures entirely. En waar we de schrift helemaal vergeten. That unto us a child is Dat born. tot ons een kind geboren is. Unto us a son is En given. tot ons een zoon is gegeven. And the government shall be upon his shoulder. En de regering zal op zijn schouders rusten. Is your government upon his shoulder? Is jouw regering op zijn schouders? Are you in the right place for the wrong reasons? Sta je op de juiste plaats voor de verkeerde reden? And God never asked you to come? En God heeft je nooit gevraagd om te komen? You thought it would be a good idea. Je dacht dat het een goed idee was. After all, it's better than the other alternatives. Het is tenslotte beter dan die andere alternatieven. And people spoke highly of the school. En mensen hebben goed over deze school And gesproken. there are benefits to be had from the program. En er waren dingen die je zou kunnen halen uit het programma. And so by such earthly reasonings as that, En dus door dit soort aardse beredeneringen zoals deze, you made a decision heb je een beslissing genomen. which had nothing to do with heaven. En had niets met de hemel te maken. Your government was not upon his shoulder. Jouw regering lag niet op zijn schouder. It was upon your own. Maar het lag op je eigen schouders. It may agree with God's will for you, Misschien stemt het in met Gods wil voor je. but you didn't come for the right reasons. Maar je bent niet om de juiste redenen gekomen. And for that, you need to repent. En daarom moet je je bekeren. Can you see how desperately there needs to be a repentance? Kun je zien dat het zo enorm belangrijk is dat er bekering is. For the believers first. Eerst van de gelovigen. For the kingdom of heaven to be at hand. Dat het koninkrijk der hemelen beschikbaar mag zijn. Lord, we are deeply self-willed. Oh, we zijn zo diep zelfwild. We've taken such liberties with you. We hebben zo'n vrijheden met u genomen. We've presumed upon you. We hebben zomaar verondersteld. We've brought our earthly and worldly mentalities into the We kingdom. hebben onze aardse en wereldse mentaliteiten het koninkrijk binnengebracht. And didn't realize how absolute a God you En are. we hebben ons niet gerealiseerd wat voor een absolute God u bent. And given your word the kind of attention it requires. En we... Say that again. And given your word the attention and the obedience that it demands. And given your word the attention and the obedience it demands. I get it. We have brought our earthly mentalities into the kingdom. We hebben onze aardse mentaliteit het koninkrijk binnengebracht. A kind of a more or less, maybe, approximate. Een beetje min of meer, misschien ongeveer. Sounds good. Het klinkt wel goed. Why not? Waarom niet? Seems to be from the purposes of God. Het lijkt voor de doeleinden van God te zijn. What else shall we do? Wat zullen we anders doen? Get by. Laten we het net halen. But we have not understood Maar we hebben niet begrepen what an absolute God is required. wat een absolute God vraagt. An absolute En obedience eist. Een absolute gehoorzaamheid. to His will. Aan zijn wil.
Well, Art, that would be very demanding. Nou Art, dat is nogal opeisend. If it's to be revealed from heaven. Als het echt uit de hemel geopenbaard moet worden. How long will he take before he reveals it? Hoe lang zal het duren voordat hij dat zal openbaren? That's his business. Dat is zijn zaak. Will you wait for the revelation? Zul je wachten op die openbaring? Yeah, but the registration begins in October. Ja, maar in oktober, februari, dan moeten we ons al inschrijven. I don't give a rap what the earthly requirements Het are. kan me niet schelen wat de aardse eisen zijn. If you'll go to that school with that mentality, Als jij naar die school gaat met dat soort mentaliteit, you'll get only the most minimal benefit. dan zul je alleen maar het minimum uit die school halen. Because you bring your rebellion with you. Want dan breng je je rebellie met je You mee. bring your self-will and your impatience with you. En je zelfwil en je ongeduld breng je met je mee. And impatience. En ongeduld. And unwillingness to wait. En niet bereid zijn om te wachten. Because your self-gratification is more important than obedience to God. Omdat je zelf dienen belangrijker is dan het dienen van God. And you wonder why you have continuing problems with lust? En je vraagt je af waarom je doorgaande problemen met lust hebt. That's why. Daarom. You haven't asked, Lord, what would you have for me to do? Je hebt nog niet gevraagd, Heer, wat wilt u dat ik doe? And not to move until he'll answer. En je niet je voor te bewegen totdat hij antwoordt. Even if it kills you. Ook al sterf je er bijna van. Because you love him so much. Want je hebt hem zo lief. That obedience to him Dat gehoorzaamheid aan hem is much more important than your own gratification. veel belangrijker is dan je eigen bevrediging. You'll stay by the brook and be fed by the ravens. Als je bij het beekje blijft en als je gevoed wordt door de raven. Even till the stream dries up. Zelfs totdat het stroompje opdroogt. But Art, we've got common sense. Maar Art, we hebben toch gewoon gezond verstand. Kijk eens, het stroompje dat We've got to begin now to make some other preparation. We moeten nu beginnen om wat andere voorbereidingen te treffen. source of supply. En een of andere soort van voorziening moeten we verzorgen. Elijah never moved by such reckonings as that. Elia heeft zich nooit zo volgens dat soort beredeneringen voorbewogen. He would prefer to perish by a stream that had dried up. Hij stierf liever bij een stroom die opdroogde. And he should initiate out of his own skull the next course of action. Dan dat hij uit zijn eigen hoofd het initiatief zou nemen voor de volgende daad. He never went to a school of discipleship. Hij is nooit naar een school voor discipelschap geweest. Only the Lord's school. Alleen de school van de The Heer. school of obedience. De school van gehoorzaamheid. And God used this one man En God gebruikte deze ene man to confront an entire generation om een hele generatie onder ogen te komen. and bring it on its face before God in repentance. En het in bekering voor het aangezicht van God te brengen. He did not move Hij bewoog zich niet voor. until the word of the Lord came unto him, saying, Totdat het woord van de Heer tot hem kwam, zeggende: Arise and get thee to Zarephath at Zidon. Sta op en ga naar Zarephath bij Sidon. For I have commanded a widow woman there to feed thee. Want ik heb daar een weduwvrouw opgedragen om je te voeden. So he arose and went and did, En daarom stond hij op en ging en deed. according to the word of the Lord. Volgens het woord des He Heeren. didn't live by streams. Hij leefde niet bij Didn't stroompjes. live by En circumstances. niet door He omstandigheden. didn't live by human logic and reason. Hij leefde niet door logische He lived beredeneringen. by the word of Maar God. door het woord van God. And there's no other living but that. En er is geen ander leven dan dat. He waited for that. Hij wachtte daarop. He'd rather die than to move. Hij without stierf that. liever dan dat hij zonder dat zou moeten gaan. And that's what walking in the Spirit requires. En dat is hetgene wat het wandelen in de geest eist. It's an obedience unto death. Het is een gehoorzaamheid tot de dood. Or it's not an obedience at all. Want anders is het helemaal geen gehoorzaamheid. If you're still clutching some flesh. Als je nog steeds wat vlees If you vasthoudt. want to spare the best of the sheep and the oxen. Als je het beste van de schapen en de ossen wil bewaren. Lord, can I save my talents? Can I save this? Can I employ this? Heer, kan ik mijn talenten vasthouden? Kan ik dit bewaren? Kan ik dat You have not bewaren? come with an utterness Als je niet met een totaliteit of gekomen total bent. obedience to God. Van totale gehoorzaamheid aan To God. utterly destroy and spare not. Om alles te vernietigen en niets te bewaren. You'll have the kingdom torn from you. Dan zal het koninkrijk van je weggeschuurd worden. And that's exactly what has happened. En dat is precies wat er gebeurde. The kingdom has been torn from us. Het koninkrijk is van ons weggescheurd. Oh, we have our programs. Oh ja, we hebben onze programma's. We have our institutions. We hebben onze instituties. We have our churches. We hebben onze kerken. But we have not the kingdom. Maar we hebben niet het koninkrijk. Art, what is the place of utterly destroying and spare not? Art, wat is de plaats van totaal vernietigen en niets in leven te laten? It's the cross of Christ Jesus. Het is het kruis van Christus Jezus.
How will I know if I have come there in fact? Hoe zal ik weten of ik daar inderdaad gekomen ben? In total utterness toward God. In totale overgave aan God. And have utterly destroyed and spared not. En waar ik alles vernietigd heb en niets in leven And heb laid the gelaten. axe to the root. En waar ik de bijl en de wortels heb geslagen. It'll show. Oh, het zal voortkomen. Your faces. Je zult het wel zien in je gezicht. The brightness of your faces. De schijnen van je gezicht. In the radiance of your countenance. In het schijnen van je aangezicht. In the deep peace in which you live your life. In de diepe vrede waarin je je leven leidt. The wonderful inward rest that you have. En de heerlijke innerlijke rust die je hebt. The absence of all agitation and restlessness. En het weg zijn van alle rusteloosheid en dergelijke. And the enormous fruitfulness that accompanies your life and En activity. de enorme vruchten die samengaan met je leven. And the freedom from harassment and problems of the flesh. En de vrijheid van beslommeringen van het vlees. You know what Saul said to the prophet when he came the next day? Weet je wat Saul zei tegen de profeet toen hij de volgende I dag have kwam? obeyed the commandments of the Lord. Ik ben gehoorzaam geweest aan het bevel des I Heren. did most of what was required. Ik heb het meeste gedaan van wat er gevraagd werd. But the prophet had wept all the night. Maar de profeet had de hele nacht geweend. Because the prophet alone sees as God. Want de profeet alleen ziet zoals God ziet. He said, what then is the lowing of the oxen which I hear and the bleating of the sheep? Hij zegt, hoe staat het dan met het blaten van de schapen en het loeien van de ossen? Are you been obedient? Ben je gehoorzaam geweest? You've come to the cross? Je bent bij het kruis gekomen? What's this noise that I hear? Wat is dat geluid dan wat ik hoor? What's this darkness in your face? Wat is die duisternis in je gezicht? What's this evidence of compromise in your spirit? Wat is die duidelijkheid van een compromis in je geest? And why is your eye not single? Waarom ben je niet eensgericht? There's an evidence. Er is een duidelijkheid. It's the noise of the sheep and the oxen. Het is het geluid van de schapen en de ossen. That there's some flesh that has not been utterly destroyed. Dat is wat vlees wat niet helemaal vernietigd is. It was the best in your sight. Het was het beste in jouw aangezicht. But that's not how God measures it. Maar dat is niet zoals God het meet. Utterly destroy and spare not. Vernietig het helemaal en laat niets in leven. If the cross is anything, Als het kruis ook maar iets is, it's a place of total death, dan is het een plaats van totale dood. or it's nothing. Of anders is het niks. Can you think of a more hideous crime Kun je aan een ergere misdaad denken that we should make of that cross a plastic being? dan dat we aan dat kruis een plastiek wezen hangen? A certain kind of shabby and shallow doctrine, Een of andere heel oppervlakkige leerstelling. and wear the symbol of it around our necks, En waar we het symbool daarvan rondom onze nekken hangen. and presume to celebrate it, En waar we veronderstellen om het te vieren. while our lives are full of the lowing of the oxen and the bleating of the Terwijl sheep. onze levens vol zitten met het loeien van de ossen en het blaten van de schapen. There's an utterness toward God Er is een totaalheid aan God. that God is seeking in His people, Wat God zoekt in zijn volk. especially for those who make up this last generation. Vooral degenen die deze laatste generatie vormen. I picked up this magazine from your book room. Ik heb dit tijdschrift van je boekwinkel It has a daar. beautiful title, Absolute. Het heeft een hele fijne titel, absoluut. It's a word that drives the world to a fury. Het is een woord wat de wereld furieus maakt. The world can't stand this word. De wereld kan dit woord niet uitstaan. Well, everything is relative. Oh ja, alles is relatief. You can't say that something is a Je kunt niet sin. zeggen dat iets een zonde Depends on the is. Het hangt van de circumstances. omstandigheden If af. it's love, Als het liefde is, doesn't matter what you do. en niet schelen wat je doet, het Love. is liefde. It's relative to Het is relatief circumstances. en het hangt You van can't say murder is omstandigheden af. wrong Je or kunt niet zeggen dat moord verkeerd is. absolute. Absoluut. It's a plumb line from heaven. Het is een schietloos uit de hemel. Here's the definition that is given in the dictionary. Dit is de definitie die in het woordenboek gegeven wordt. Perfect, Perfect, complete, compleet, whole, heel, not mixed, niet gemengd, pure, puur, not conditional, niet onder voorwaarden, unrestricted, geen terughoudendheid, positive, positief, certain, zeker, definite, definitief, actual, werkelijk, not dependent on anything else. niet afhankelijk van iets anders.
When God will have one such man, Als God één zo iemand zal hebben, through him he shall bring fire from heaven. door hem zal hij vuur uit de hemel neer doen komen. That shall bring a backslidden generation on its face. En dat zal een teruggevallen generatie op hun aangezicht neer doen komen. One such man, Eén zo'n man, who has such an utterness toward God, die zo'n totaalheid voor God heeft, to follow him. om hem te volgen. Absolutely. Helemaal absoluut. It's painful. Het is pijnlijk. It's suffering. Het is lijden. Your eyeballs are watching the stream dry up. Je ogen zien dat het stroompje opdroogt. Your fleshly carnal mind is racing overtime. En je vleeselijke gedachten die werken, doen overtijd. It's thinking of all kinds of clever solutions for your predicament. En je probeert allerlei soluties te vinden om de toestand te veranderen. Your mind is always wanting to be the primary organ. En je gedachten willen altijd het eerste orgaan And zijn. it's loud and claimant and strident. En het is heel hard en duidelijk in wat het vraagt. And despite all of these distractions, En ondanks al deze afleidingen, things that can be seen and things that can be van thought, dingen die considered, gezien en gedacht kunnen worden of waar we over na kunnen denken, there is a still small voice. is er een stille, zachte stem. Still and small. Stil en zacht. Can you hear it? Kun je het horen? Only if you have been schooled in such obedience. Alleen maar als je geschoold bent in dit soort gehoorzaamheid. It's for lovers only, Het is alleen voor geliefden. who wait just for his whisper. Die alleen wachten op zijn Doesn't have to fluistering. shout. Hij hoeft niet te He roepen. doesn't have to give you blunt commands. Hij hoeft je geen harde bevelen te In fact, if geven. you shall love him passionately, Weet je, het is zelfs zo dat als je hem met passie lief in a hebt, bridal way, op een manier van een bruid, if he is your all, als hij je alles he is, doesn't even have to say. dan hoeft hij het niet eens te zeggen. His gesture, Zijn gebaar. the mere intimation of his spirit, Alleen maar de intimiteit van zijn geest. and you rush En dan ren je erop af to delight him. om hem te behagen. You'll not learn that at a desk. Je zult dat niet aan een schoolbank leren. I'm not disparaging anything in your school. I'm not minimizing anything in your school. Ik verklein niets in jullie school. It's good and it's needful, Het is goed en het is nodig. but it's only a point of beginning. Maar het is alleen maar een punt van begin. What I'm talking about goes far beyond. Waar ik het over heb gaat veel verder. What I'm talking about is heavenly. Waar ik het over heb is hemels. It's not for mechanical disciples. Het is niet voor mechanische discipelen. It's for passionate lovers of God. Maar het is voor discipelen, geliefden van Who God, wait vol upon passie. Die op hem wachten. Even for the faintest intimation of his will. Zelfs voor de kleinste bekendmaking van zijn wil. It's amazing the authority that such ones Het have. gezag wat dit soort mensen hebben is verbazend. It shall not rain nor dew, but according to my Het word. zal niet regenen of er zal geen dauw zijn, alleen volgens mijn woord. And it did not. En het regende niet. Assemble all Israel before me on Carmel, and the false prophets. Breng geheel Israël en de valse profeten op Karmel bij elkaar. And they did. En dat deden ze. Then came the ultimate moment. En toen kwam dat uiteindelijke moment. The false prophets have failed with their De sacrifice. valse profeten hebben gefaald met hun offers. They leaped and danced and were frantic and nothing Ze happened. sprongen en dansten en niks gebeurde er. Their cheap religion Hun brought nothing. goedkope godsdienst bracht niets. And you can multiply the hecticness and nothing will happen. En je kunt die hele kwestie vermenigvuldigen, maar er zal niks Come gebeuren. nigh unto me. Maar kom dicht bij mij, zegt Elia. To me, Tot mij, God's man. Gods man. And he set up his sacrifice En hij maakte zijn offer klaar. and watered it with repentant tears. En hij waterde het met tranen van And bekering. then came the ultimate moment. En toen kwam dat uiteindelijke moment. Lord, if I have done these things according to thy will. Heer, als ik deze dingen heb gedaan volgens uw woord. Where does it say that? The Lord said, do that. Waar staat het dat de Heer zegt, doe het? And the Lord said, get thee to Zarephath, I've commanded a widow woman. En de Heer zei, ga naar Zarephath, ik heb een weduwvrouw opgedragen. Here it doesn't say that the Lord said. Hier staat er niet dat de Heer zei. Maybe it was not even so much as a still small voice. Misschien was het niet eens een stille, zachte stem. But the faintest intimation of his will. Maar die kleine bekendmaking van zijn wil. That's exactly how I am proceeding with you, And that is- session by session. En dat is precies in de volgorde die ik aanneem, ieder les na les.